Eetsmakelijk allemaal. Hoe vaak ontbijt jij thuis? Soms. Haast niet. En waarom niet? Omdat ik altijd laat uit bed ben. Omdat ik geen tijd heb. Maar daar kun je tijd voor maken, hè? Je kan vroeger opstaan. Ja, maar dat vind ik wel heel moeilijk. Ruim een kwart van de leerlingen van het Maxima College gaat zonder eten de deur uit. En dat zorgt op school voor de nodige problemen. Als leerlingen niet ontbijten, dan kunnen ze zich gewoon niet concentreren. En ja, dan zijn ze ook futloos. Vorig jaar hadden we meegemaakt dat de leerling niks had gegeten. En dat ze gewoon onwel werd. En dat ik daarna met haar in gesprek ging van, heb je vanochtend ontbeten? Nee, mevrouw. Oh, nou, dat is misschien wel handig dan om te doen. En zodra ze wat had gegeten, voelde ze zich ook al een stuk beter. Omdat de praktijkschool toch al beschikte over een keuken en een restaurant, besloten de leerkrachten hun leerlingen op school tegen een kleine vergoeding een ontbijt aan te bieden. Voorlopig iedere vrijdag, maar bij veel animo waarschijnlijk vaker. Is dat niet gewoon de taak van de ouders? Ja, zeker. Maar doordat wij nu leerlingen motiveren en gaan ze straks naar huis en zeggen, oh mam, ik heb ontbeten en het is zo belangrijk. Dus wat wij hier overbrengen, dat hopen we dat leerlingen ook meenemen naar huis. Word je nou vaste klant hier? Ik denk het wel. Het is wel erg lekker, hè, met een eitje erbij. Ja, het is echt heel leuk. De leerlingen gaan nu in ieder geval met volle maag de les in. Ja, fijn. Dus dan kunnen ze zich ook goed concentreren. Een goede dag om een proefwerk af te nemen, denk ik. Ja, zeker.